Hallo, ik ben Cindy Hazelega. Ik ben 48 jaar, moeder van 2 dochters en dit is mijn verhaal. Ik was van kinds af aan al veel in het ziekenhuis. Bij de geboorte zijn er wat dingen opgemerkt, een achterstand in ontwikkeling. Pas toen het 3 jaar was, toen ging het echt praten. Waardoor mijn moeder onderzoek heeft laten doen. Dus ik moest heel veel in het ziekenhuis, dus het was niet normaal, die jeugd. Ja, ze hebben eerst verkeerde diagnoses gegeven. Eerst dachten ze aan Rettinghausen en toen aan SOTA-syndroom. De schildklierverwijdering was met 21. Er is een deel van mijn schildklier verwijderd. Ja, ze hebben er echt, toen ze het moesten weghalen, hebben ze tandhoop verbogen. Het was echt heel hard, maar er is nog nooit echt iets uitgekomen wat er was. Van mijn dochter als kind, ja, ze was wel iets sneller in de ontwikkeling dan mij, maar ik heb natuurlijk het slechte horen erbij. Maar zij, ja, het praten was ook nog niet meteen vlekkeloos in het begin. Ja, we zagen ook dingen wat een normale baby wel doet, wat zij gewoon wat later mee was. Mijn dochter die is 5 jaar geleden aan de schildklier geopereerd. Want ik ben aan de bel gaan trekken omdat zij een verdikking had in de hals. Waar ik me zorgen over maakte. Toen zijn we naar de artsen gegaan. Is de rechte deel van de schildklier hebben ze weggehaald. Lint zit er nog. Ja, ik kreeg van de kinderarts te horen dat ik naar Nijmegen moest. Want er was een expertisecentrum in het Radboud UMC. Dat is de enige plek die alles weet over PTEN. Eerst werd het van de jongste dochter en later werd het van mij ook bevestigd. Het voerde inderdaad als 2 problemen. Want je maakt je niet alleen om haar zorgen, maar ook om jezelf. Hoe gaat de toekomst er straks uitzien als je heel vaak naar de ziekenhuizen moet voor onderzoeken. Ja, er was al wel vermoeden dat ik dat zou hebben. Dus ik was al een beetje van, oh, ik hoop niet dat ik dat heb. Maar toen ze belde, ja, ondanks dat je voorbereid bent, kwam het wel als een klap. Want ik had natuurlijk op internet alles al lopen zoeken wat die ziekte nou inhoudt. En ja, dan zag je verhoogde kans op tante. Ja, dan is het wel alsof de wereld voor me instortte. De diagnose van borstkanker kreeg ik echt met onderzoeken. Ze hebben een mammografie gemaakt en daar zagen ze al dat het niet helemaal oké was. En toen hebben ze een biopsie gezet in de borsten en daar kwam er zo vrij snel uit dat er wel kanker zat. En ze dachten eerst dat het een vroeg voorstadium was, maar toen het geopereerd werd en ze hebben het op de tweet gezet, kwam het toch uit dat het al kanker was in beide borsten. En als ze dan langer hadden gewacht, dat het dan toch al verder uitgezaaid was en dat het er misschien niet hier was geweest. Dat was wel beangstig. Het gaat nu goed met mij. Ik doe nog wel onderzoeken. Voor de borstkanker zit ik nog tot 2026 onder controle. Ik zit mijn schildklier onderzoek, dat is 1 keer per jaar. Darmonderzoek 1 keer per jaar. Baarmoederhalsonderzoek ook 1 keer per jaar. En dan houden ze mijn borsten ook ieder jaar in de gaten. Nou, eerst was het de bedoeling dat het darmonderzoek om de 3 jaar moest, maar ze hebben bij mij heel veel polypen gezien. En dat groeit in een jaar tijd zoveel, dat ze hebben gezegd, het is nog goed, maar ze willen dat wel iedere jaar in de gaten houden. Elk jaar. En verder gaat het goed. Ik werk in de zorg. Ik
geniet van het leven, het sport. En wij genieten samen met mijn partner. Ik geniet van mijn kinderen. Dus, ja. En ik ben daar toch wel blij mee. Ik kan nou toch van het leven genieten. En ja, het gaat gewoon nu op dit moment goed.